Mijn mind is ervan overtuigd dat het lichaam niks meer nodig heeft. Ik heb mijn lichaam weer teruggebracht naar de meest originele staat. Dat wil ik niet meer kwijtraken. Dat wil ik nooit meer opgeven voor eten en drinken. Na een spirituele ervaring besloot Wim zijn huis in te ruilen voor een boot en zijn naam te veranderen in Brahman Menor. Sindsdien voedt hij zijn lichaam met prana, levensenergie. Brahman heeft geen eten en drinken meer nodig om te leven. Goedemorgen. Hoi, ik ben Tim. Het is heel vroeg in de ochtend. 7:10. Mm-hmm. Keek net. Ja. Wat ben je aan het doen? Ik mediteer elke ochtend. Dat is puur omdat ik heel weinig slaap. Ik slaap 1 à 1,5 uur per dag. 1,5 uur per dag? Ja, ja. Want als je leeft van prana, dan heeft je lichaam heel weinig herstel nodig. En eigenlijk ook heel weinig rust. Dus ik ga meestal tussen 2:30 en 3:30 slapen. Dan merk ik dat mijn lichaam echt wil, zeg, rust nodig heeft. Dan ga ik liggen, val ik in slaap. En dat is 1 uur, 1,5 max. En dan is het meestal 4:30, 5:00 dat ik echt denk, nou, genoeg gelegen. En dan kom ik lekker hier zitten. Dan begint de dag eigenlijk. Kan je eens uitleggen, want jij eet dus bijna niet. Je slaapt bijna niet. Ja. Je drinkt bijna niet. Absoluut. Je alles bijna niet. Nee, klopt. Maar hoe kan dat? Ik heb geleerd om mijn lichaam om te schakelen naar het leven van prana. Prana is levensenergie. En als je leeft van levensenergie, dan heeft het lichaam eigenlijk niks nodig. Je kan alles tot je nemen, maar je hebt het niet nodig om van te leven. Wat heb je dan afgelopen week gegeten? Ja, afgelopen week niks. Ik heb 1 kopje koffie gedronken. En de laatste keer dat ik wat at, dat was 1 week of 4 geleden. Nee. En dat was een klein kopje soep. Maar je hebt toch... Je hebt toch voedingsstoffen nodig? Vitamine, mineralen, energie? Nee, dat is volledige conditionering. Mijn langste periode is 5 maanden zonder eten, zonder drinken. En ik heb me nog nooit zo goed gevoeld. Dat kan toch niet? Dit kan echt iedereen. Ja. Het klinkt zo ongelooflijk allemaal. Ja, alle dingen waarvan ik al mijn hele leven hoor dat ze essentieel zijn. Daarvan zeg jij, je hebt ze niet nodig. En je kan leren om ze niet meer nodig te hebben. Ja, dat klopt. Ja. Snap je dat het even... moeilijk is? Ja, absoluut, absoluut. Was het voor mij ook, hoor. Ik moet zeggen, ik kom uit de wereld van bodybuilden. En na mijn bodybuilden ben ik vegetarisch gaan leven. Maar was je zelf ook een bodybuilder? Ja, ja. Maar dan was je een kast. 120 kilo, nee. 7000 calorieën per dag eten. Nee. Ja, ja, absoluut. En nu niks? Ja, heel, absoluut waar, ja. Ja, joh. Dan zal ik je laten zien hoe mijn leven er vroeger uitzag. De tijd ben jij van... dit? Ja. Hè, alleen is een heel ander iemand. Ja. Je ziet er nu wel eigenlijk veel gezonder uit. Ja, zo voel ik me ook. Ja. Ja. Klopt. Het is toch bizar dat je de hele tijd eten, calorieën, spieren, pomp. En nu eet je niks meer, je slaapt niet meer, je drinkt niet meer. Ja, klopt. Je had ook een iets minder heftig contrast kunnen bedenken, toch? Het is ook echt letterlijk het tegenovergestelde. Ja, maar dat heb ik uiteindelijk ook geprobeerd. Je gaat van alles eten naar vegetarisch, veganistisch, fruitarian, liquidarian. Dus dat is alleen maar fruit, alleen maar sappen uiteindelijk. Ja, en dan vraag je jezelf af, en wat is dan nu de volgende stap? Waar Planet Living om draait... is dat je zonder twijfel overtuigd bent dat het kan. Maar als ik nu zo naar huis ga en ik stop met eten en drinken... Dan ga je dood. Want niemand kan 2 weken zonder eten en drinken als je niet van prana leeft. Dus, hoe moet ik het dan doen? Je moet leren hoe je je lichaam aanstuurt om over te schakelen. Dus nagenoeg niemand kan direct stoppen met eten en drinken. Als je je lichaam, herprogrammeert, dan haal je alle conditionering dat je eten en drinken nodig hebt, haal je uit je cellen. Dus jij voedt het lichaam uiteindelijk vanuit je ziel.
Maar jij zegt eigenlijk dat je jezelf hebt omgevormd tot een zelfopladende batterij. Even kort door de bocht. Nee, ik zeg dat mijn cellen gereconditioneerd zijn, waardoor de conditionering dat je moet eten en drinken eraf is gehaald. Ja, maar waar komt die energie vandaan? Dat is de prana. Ja, maar dan ben je toch een soort zelf een soort cirkeltje geworden van... Uiteindelijk wel, ja. Dus je bent, misschien is het een beetje raar om te zeggen, maar wel een soort zichzelf opladende batterij, toch? Ja, absoluut. Ja. Mijn batterij is nooit leeg. Nee. Hij is vol of hij is heel vol. Maar stel nou dat er mensen zijn die jouw verhaal horen en dan denken... Misschien wel artsen trouwens die dit horen of voedingsdeskundigen, weet ik veel, wetenschappers. En die zeggen, dit is een hele gevaarlijke man. Een arts die daadwerkelijk zegt, een gevaarlijk iemand... Dat snap ik, vanuit de mind. Daar ga ik graag de dialoog mee aan. Ik ben bereid om alles te laten zien wat ik doe. Alles laten zien hoe ik leef. Om te laten opsluiten, om bloed te laten afnemen, om te laten scannen. Om te laten zien dat het medisch kan. Ik ben niet de eerste die dit doet. Er is net iemand overleden die al 70 jaar niet eet en niet drinkt. Je kan toch niet 70 jaar niet eten en drinken? Ja, maar dat is onze mind conditionering. Ja. Ja, klopt. Ik zit nog zoveel hier. Jij zit volledig in je mind. Hm. Ja. Gooi het eruit. Kom op. Ga door. Alles oplossen in de cel. Wat eruit wil voor vandaag. Laat los. Kom op, Ellis. Alles eruit. Laatste stukjes. Ga door. Kom op, Heintje. Gooi. Dieper. Alles weg. Weg. Kom op. Kom op. Weg. En ontspan. Blijf zitten. Blijf je openen. Open je wat er over is gebleven. Sluit je ogen en blijf je openen. Als je voeding uit het lichaam haalt, dan verdwijnen bijna alle klachten. Je komt veel dichter bij jezelf, waardoor je echt de wereld op een hele andere manier ervaart. De verbinding met mensen is anders, je eigen liefde is anders. Je merkt dat je niet meer in een soort van leugen kan leven. Je wil echt kiezen voor jezelf en wat voor jou goed is. Wie van jullie eet niets tot weinig? Ik eet voor de gezelligheid. Want ik vind eten gezellig en mijn dochter vindt het ook gezellig als ik af en toe iets met haar eet. Maar eten bevalt me niet. Ik voel me er absoluut slecht bij. Ik voel me het best als ik niet eet. Ik drink wel water en thee en af en toe ben ik een dag droog. Het is natuurlijk ook gewoon een afleidingsmanoeuvre, net als roken, net als andere dingen. Omdat wij, denk ik, allemaal in deze westerse wereld gewoon meer eten als dat gezond voor ons is. En wij zijn er heel bewust geworden van dat proces. Ik zelf had het heel graag 20 jaar geleden aangereikt willen hebben. Niet om van prana te leven in die tijd, maar wel om inderdaad dat darmsysteem op te schonen. Hoe is het dan voor jullie omgeving? Je relatie, je kinderen, vrienden, je sociaal leven? Je merkt ook wel dat het heel veel angst bij mensen oproept. Van, oh jee, dan kunnen we dus niet meer uit eten. Oh jee, dan staan er geen nootjes op tafel als we verjaardag vieren. Dus alles, ik ben dan eigenlijk totaal niet in beeld. Maar dan is het, wat gaat er voor mij allemaal veranderen? Ik heb bijvoorbeeld wel vrienden die begrijpen niet waarom ik zo leef. En de ene keer vragen ze er wel iets over, de andere keer niet. En als ik met ze ben, dan eet ik natuurlijk wel eens wat. Maar ze weten dan niet dat ik soms dagenlang niet eet, bijvoorbeeld. Dus, dat weten ze niet? Nou ja, ze weten het wel, maar het dringt natuurlijk niet bij hun door dat het echt kan. Weet je, ze blijven toch gewoon sceptisch. En ze denken dan toch van, oh, nou, ze eet gewoon weer, weet je wel. Ja. Ze heeft vast wel een broodje op tussen de middag. Ja. Is iemand die vrienden verloren is? Of mensen die dachten, nou, dit vind ik allemaal heel raar? Ja, ik heb heel veel weerstand gehad. Ik ben heel veel mensen verloren. Mijn leven is ook versimpeld. Ik ben heel eigen aan de basis
in een heel klein huisje gaan wonen in de natuur. Ik heb echt niks meer nodig. Ja, wat ik had, dat had ik. Maar en ik haal mijn geluk uit dit. En dat klinkt misschien heel zweverig. En dan moet je weten, ik kom van pumps en rode lipstick en een chique baan en zo. Ja? Maar dat is echt... Hè, dus eventjes, hè, dus ik heb een enorme transformatie meegemaakt naar echt. En uit de massa gestapt. En ja, het is... Ja, ik ben echt, echt heel gelukkig. Noem jij Wim Braman of Braman Wim? Wim. Wim, voor jou is het gewoon Wim. Oh, voor mij is het gewoon Wim, mijn grote broer. Ja, wat voor rol speelde eten en drinken in jullie gezin? Nou, iedereen behalve Wim, we zijn allemaal Bourgondiërs. Echt? Bourgondiërs zelfs? Ja, heerlijk joh. Bij ons thuis staan altijd hapjes op tafel. En we genieten er ook echt van om lekker uit eten te gaan. Bij ons is eten, ja, staat gelijk aan gezelligheid. Een lekker wijntje erbij. Je gaat er helemaal van glunderen. Ja, nee, heerlijk. Maar hoe kan het volgens jou dat hij niet meer hoeft te eten en zelfs niet hoeft te drinken? Hoe kan dat? Ja, vertel het maar. Hoe dat kan, dat weet ik niet. Ik weet niet hoe dat kan. Een weldenkend mens denkt toch wat hij doet? Heel simpel, kan er lang of kort over nadenken. Dat kan niet. Ja, dat klopt. Maar ik zie het ook gebeuren. Ik zie gebeuren wat hij doet. In het begin zag ik hem heel erg afvallen. Daar maakte ik me ook heel erg zorgen om. Dat heb ik ook naar hem uitgesproken. Ik snapte het ook absoluut niet. Ik snapte zijn keuzes in het begin ook niet zo goed. Maar ik zie nu dat hij stabiliseert. Hij ziet er gezond uit. Dan ga ik daar ook geen vragen bij stellen. Dan is het wat het is. Dat is het zijn keuze. En zolang hij gezond is, dan sta ik er gewoon achter. Ja. Ik vind het natuurlijk allemaal heel mooi klinken. En ik zie volgens mij een gezonde en een gelukkige man. Maar ergens denk ik ook, op dit moment zijn er mensen aan het sterven omdat ze geen eten hebben. Ik kan me voorstellen dat er natuurlijk ook echt mensen heel erg boos kunnen worden hierom. Ja, absoluut. Maar ik kijk nu ook eens naar hoe de wereld verandert met intermittent fasting. Waarbij nu wordt gezegd, oh ja, dat is heel erg gezond. 5 jaar geleden, als je geen ontbijt nam, dan was je zo ongezond als het maar kon zijn. Je ziet dingen heel erg veranderen. Hè? Wat Wim nu doet is natuurlijk weer de extreme vorm. Maar ik denk dat het wel iets is waar we open voor moeten staan. Ja. In plaats van te zeggen, ja, nou, dit kan gewoon niet. Ja, misschien wel. Je zegt ook dingen die volgens mij, weet ik veel, mensen met een eetprobleem boos kunnen maken. Mensen die honger hebben. Hoe kijk je daarnaar? Het ervaren van pijn of het ervaren van honger in dit geval, neem de Afrikaanse landen, in de Indiase landen, is een ervaring. Zoals ik heb gekozen voor een periode levend van prana en jij hebt gekozen voor een leven van zoals jij er nu in zat, alles eten waarschijnlijk, heeft iedereen zijn eigen ervaring. En goed, ik heb daar geen oordeel over. Tuurlijk, als je mij vraagt, wil je de hele wereld... Gun je dit hele wereld? Tuurlijk. Wat gebeurt er nu? Het leven van prana geeft je zoveel. Dat je dat eigenlijk iedereen gunt.